Deze twee grijze stenen in de kerk van Spaanwouden geven de spanwijdte en dus ook de lengte aan van de langste man van Nederland ooit. Hij was maar liefst 2 meter en 69 centimeter lang. De Reus van Spaanwouden. Deze video wordt trouwens gesponsord door Sophos, een Nederlandstalige website met honderden online cursussen. En aan het einde van deze video vertel ik je meer. Spaanwouden is een klein dorpje in de buurt van Haarlem. En volgens Google Maps heeft het 2 straten. De Kerkweg en de Kerklaan. En deze Sint-Gertrudeskerk is gebouwd in de 13e eeuw. En zoals zoveel kerken uiteindelijk verwoest in de 80-jarige oorlog. Daarna weer herbouwd, een paar keer zelfs. Maar wij blijven nog even in die 13e eeuw hangen. Want in die tijd woonde Klaas van Kieten in Spaanwouden. Hoe hij geleefd heeft, wat voor werk hij deed, niemand die het weet. Maar de kans is vrij groot dat hij wel echt bestaan heeft. Er is bijvoorbeeld een ooggetuige. De Egmondse monnik Willem Procurator schreef in zijn boek voor het eerst over de Reus van Spaanwouden. En hij beschreef hoe Klaas bij de scholieren van het dorp veel indruk maakte. Nou, daarnaast is er een gebedssnoer die van Klaas geweest zou zijn en die ligt in dit kerkje. Daar gaan ook nog verhalen over klompen en de afdruk van een strohoed van Klaas, maar dat is door niemand ooit bewezen. Datzelfde geldt voor het gebedssnoer waarschijnlijk. Deze grijze stenen zijn waarschijnlijk tijdens een herbouw van het kerkje aangebracht rond het jaar 1450. Maar echte bekendheid kreeg Klaas pas een stuk later, in het jaar 1637. Het toneelstuk Gijsbrecht van Amstel, was geschreven door Joost van den Vondel, werd opgevoerd ter gelegenheid van de opening van de Amsterdamse Schouwburg. Nou, in dit toneelstuk kwam Reus Klaas naar voren als letterlijk zo onbeschoft als groot. Maar niets lijkt minder waar te zijn, want de legendes en de volksverhalen vertellen dat Klaas een zachtaardige, maar toch wel stoere reus was. Nou, wat we wel van hem weten is dat hij rond 1296 Engeland bezocht zou hebben met een aantal Nederlandse mannen van adel. Nou, wat hij daar precies ging doen is niet bekend, maar sommige mensen dachten dat het niets anders was dan gewoon tentoongesteld worden. Volgens een oud volksverhaal is Klaas geboren in deze boerderij. Dat was vroeger een herberg en in het Middel-Nederlands is het woord kitte een herberg. En zo kan de naam Van Kieten dus uitgelegd worden als Klaas van de herberg. Eén ding is zeker waar. Als Klaas van Kieten geleefd heeft en alle historische bronnen kloppen, dan was het echt een heel grote man. 2 meter en 69 centimeter om precies te zijn. De langste man die ooit in Nederland heeft geleefd. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor en dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. En voordat je de volgende video gaat kijken, wil ik het ook nog even hebben over de sponsor van deze video. Sophos is dus een website met meer dan 500 online cursussen, allemaal in het Nederlands. En met een abonnement kun je onbeperkt alle cursussen volgen. Van leren solliciteren tot een cursus over kledingadvies. Je kunt dus zo gek niet bedenken of er is een cursus over op Sophos. En jij kunt het dus leren met echte docenten en in 1 overzichtelijk platform. Nou, speciaal voor Weet je dat ook weer, krijg jij nu 1 maand gratis om Sophos uit te proberen. Ga daarvoor naar sophos.nl/wjdow, maak een account aan en leer maar.